De sneeuwklokjes komen er echt al terug. Wat een stien hij hem hier. Ja, dat is de erfenis van uw heid. En die nou overleden is. Je leest eigenlijk de restanten van mijn verzameling. En de restanten wil dus zeggen wat het eigenlijk van de steen oerbleun is, wat ik ze eigenlijk behandelen heb. En als je ze meer zien willen, dan moet je mij binnen doorkomen. Dit is mijn verzameling zwerfsteen. Die ben ik mij moeten verzamelen in omstreeks 20. Hij zit er echt vol van. Ja, ik zit er echt vol van. Ja. Nee, maar die gaan op een top steen, man. Ja. Ja, echt. Ja, en dat is bijzonder, want die binnen net zo vol. Die ben er net Nee. vol, nee. Het houdt net op als je in je gebied te zitten. Het herkomstgebied van deze steen is Finland. En dit is dus een witte Finse rappekiwi. Het is in Drachten in 28 gevonden. Echt werd plakken, werd iets groeven worden. Daar gang je dan heen. Ja. En dan wie die ons op een streun. Dat weet ik gewoon op straat. Ja, hier is Skepke mee. In het begin toen kwamen we een leider en die ook wel mee. In mijn werk kwam ik dus ook wel steentje in hoe het er wel, ja, neem het maar op. En dan nam ik ze mee en dan weer voort er tussentrouw. En dan kon het best werden, dat is na een paar dagen, dat denk ik van, hé, waar is mijn steenkeer? Dat hij dus bij de boorman lag. Skwanheid. Bij skwanheid. Dit zijn al je skiefjes dus, die ik van mijn polijste steen uit de collectie zagen heb. En die had ik hier in de vlier geplakt. En daar heb ik een mooie tegenvlier van maken. Dat had eigenlijk net. Dat kan het met ben, ja, dan mag de bende maar rijden. Want hoe lang is het nou Lien dat je hem heid verstoren is? Ja, 4 jaar hier alleen. Die steen uit de hal, die halen we eruit en dat over mij. Ja, en wie moesten het dan maar redden, dus. En toen had ik een bijteltje gepakt en een hamerke en toen had ik ze daar samen uittikken. Ja. Een houtbeitel. Ja, dat doet het als ze binnen eruit kwamen. Dat is wel waar. Hé? Hey. Netjes. Ja, laat er mooi bij. Dus je leidheid. En is met hem, hè? Ja. Allebei. Ja. Je leidt er anders geen eigen verzameling. Ik ga maar weer. Nee. Ja, je brandt. Ik denk dat er hier wel wees met wijze zo. Jawel. Dit weer zijn ding. Stenen. En dan had er zijn leven lang had er de stenen been. Nou, hoe mooi kan het wijzen. Nou weet je hem heid aan het 4 uur voet, maar dan komt hij aan toch weer op televisie. Hoe zou hij dat vinden? Ik denk dat de zij die hem heeft verstaan. Nee. Zet het hier even neer dan. Kijk eens aan, wat hebben we hier? Nou, goeiedag. Goeiedag. Ja, de garage. Ben je de boel aan het verhuizing? Ja. We hadden een bed over. Is het wel licht helemaal, hè? Dat valt mee. Ja, wil je ze rechtop zetten of Ja, zet hem. draaien? Zet hem maar gewoon op de grond met zijn pootjes. Toch? Zo? Oh, oké, ja, dat kan ook. Zo. Zet die andere er bovenaan. Prima. Nou, dat gaat prima zo. Is dit, Maar een bed hoor. Ja, Ja, hebben wij hier niet nodig. Nou, toevallig via Facebook. nee, via de WhatsApp-groep van ruilen en weggeven die we hier hebben, hebben hun gereageerd. En die hadden nog een onderstel nodig. Plus een hoofdbord. Ja. En dat halen we zo op. Maar vertelde
Ruil en... De ruil- en weggeefgroep is het, geloof ik. Die heeft een app gemaakt hier in Penjum. En daar kan iedereen op reageren. Je kunt er wat opzetten wat je wil ruilen of wat je wil weggeven. En mensen die kunnen dan reageren. Wat een mooi idee. Ja, zeker. Dat is toch hartstikke mooi. Aan elkaar wat helpen kunnen zo op deze manier. No? Ja. Zit jou daar om het hoekje? Ja, Wat is dit? Ik hou hier ook niet van hoor, helemaal niet. Nee, ik hou niet van camera's. Nou, je doet ons prima, hè? Nou, dankjewel. ze bieden net, hè? Nee, ze bieden net, maar dan mag je dat ding wel, die gaat opschuiven. Je bent net een pinje, mevrouw. Nee, ik ben maar import. Na een omzwerving vanuit Breda ben ik hier gekomen. En hoe dat zo? Via Relatieplanet. Ja, dat kan ook tegenwoordig. Je hebt geen vakantie plannen, maar een Ik relatie. heb een relatie gepland hier in Penjum. Ja, dat klopt. En hoe gaat het dan? Hem dan je voor het eerst afpraten? Of hoe? We hebben voor het eerste keer afgesproken bij de, god hoe heet die toren, de Scheventoren in Leeuwarden. De Oldenhoven. Ja. Bij een cafeetje daar op de hoek. Ja, en toen zijn we aan elkaar blijven plakken. Ja. Wat een mooi systeem, hè? Het is een geweldig systeem, ja, klopt. Ik hoop niet dat ik de boerenkool nog tussen mijn tanden heb, want ik heb net boerenkool op. Walter, neem een lekker flesje mee. Het gaat niet verhoeven, maar het zal lekker smaken.